om te komen deze avond. En dus het boek is nu te kopen in Nederlands. Mijn dochter heeft het vertaald vanaf Engels in Nederlands. En dus de titel is Vrede door de Geest. Vrede door de Geest. En we hebben nu dus de Franstalige en de Nederlandstalige vertaling. En het gaat over vrede door de geest. Dus wat ik denk is de hoofddoelstelling van de Bijbelse communicatie. Het werk van de Heilige Geest vanaf het begin is aan het herstellen van een vrede relatie tussen God en de mensen. En dat betekent dat God deze vrederelatie aan het herstellen is tussen mensen en hem en ook tussen de mensen. En dat betekent vrederelatie tussen man en vrouw en vrederelatie tussen mensen van verschillende culturen. En dat betekent niet meer in zicht en perspectieven van één is belangrijker dan de andere. En dat is zo tussen culturen en dat is zo tussen man en vrouw. Dus de mens is gemaakt van God als mens. In het evenbeeld van God. Man en vrouw zijn beide evenbeeld van God. En in de maatschappij, in verschillende culturen, zijn man en vrouw niet gelijk. Ze hebben verschillende waarden, verschillende functies, maar ook denken mensen dat ofwel de vrouw is minder waarde dan de man, of in andere culturen misschien de man heeft minder waarde dan de vrouw. En dus vanaf het begin is de Heilige Geest aan het herstellen van een perfecte relatie van harmonie tussen mensen en dus ook tussen man en vrouw. En dan zien we in de Bijbel bijzonder in de eerste eeuw door de kracht van de Heilige Geest die man en vrouw vult en man en vrouw beide gebruikt om het woord van God te verkondigen, om Jezus als redder in deze wereld te verkondigen. De geestelijke gaven zijn gegeven door de geest aan de kerk, zonder verschil te maken. En dat betekent alle geestelijke gaven. En dus de Heilige Geest kan man en vrouw zonder verschil gebruiken in de kerk om Jezus te verkondigen binnen en buiten de kerk. En dat betekent met alle geestelijke gaven, met alle functies in de kerk. Dus we hebben lijsten in de Bijbel van geestelijke gaven, van functies, van wat mensen mogen doen voor Jezus in de kerk. En er wordt nooit een verschil gemaakt tussen man en vrouw. Er zijn bepaalde teksten in de Bijbel en het blijkt dat er een verschil gemaakt is, zoals bijvoorbeeld 1 Timotheus hoofdstuk 2. Maar elke tekst in de Bijbel moet je zien in zijn eigen context. En dus bijvoorbeeld 1 Timotheus 2 gaat het over een bepaalde groep van vrouwen in de gemeente, in de kerk, in de eerste eeuw. Op het moment dat Paulus aan Timotheus schrijft en waar we problemen hebben met foute leer in de kerk. En de foute leer wordt doorgegeven door mannen en de foute leer wordt ook doorgegeven door een groep van vrouwen. En dat wordt uitgelegd in 1 Timotheus in hoofdstuk 5
dan gaat het over een bepaalde groep van vrouwen. En als Paulus zegt, de vrouwen mogen niet leren, dan gaat het natuurlijk over deze bepaalde groep van vrouwen in de eerste eeuw, die niet mogen leren, omdat ze een foute leer weergeven. En dus het is altijd belangrijk om te begrijpen dat elke Bijbelse tekst is geschreven in een context en praat over moeilijkheden, omstandigheden, over een specifieke probleem in de eerste eeuw. En dus de brieven van Paulus zijn geschreven om deze problemen in de eerste eeuw in deze kerken op te lossen. En dus Paulus zelf is medewerker met mannen en vrouwen. Bijvoorbeeld hebben we Febe, die wordt gestuurd van Paulus naar Rome om zijn brief voor te lezen aan de Romeinen, aan de Romeinse kerken, de huiskerken in Rome. Dus zijn brief wordt voorgelezen en wordt uitgelegd aan de kerken, de huiskerken in Rome. En Febe krijgt een aanbeveling van Paulus aan de gemeente om te zeggen dat jullie moeten helemaal goed naar Febe luisteren, omdat ze mijn leer in mijn autoriteit verder geeft aan de gemeente. Paulus werkt samen met mannen en met vrouwen. De eerste pastor, voorganger van de gemeente in Filippi is ook een vrouw, Lydia. En dus ze blijft pastor. Ik hoor Esther nu. Hallo, Esther? Ah ja, was iets anders. En Lydia is ook een pastor in de gemeente in Filippi. Dus de eerste leider van een kerk in de missie van Paulus in Europa is een vrouw. En dus we hebben vele voorbeelden in het Nieuwe Testament waar Paulus met vrouwen en met mannen samenwerkt en geen verschil maakt, omdat de Heilige Geest geen verschil maakt voor het werk van God in de eerste eeuw in de gemeente, om zijn gemeente te bouwen, om zijn kerk te bouwen. En dus het is heel belangrijk om dit te zien, omdat we hebben natuurlijk in verschillende culturen verschillende functies van vrouwen en van mannen. Die zijn cultureel bepaald, maar het gaat nooit over een verschil van waarde van vrouw en man. En het gaat erover dat mannen en vrouwen in harmonie, in huis en ook in de kerk, mogen samenwerken om Gods werk te doen door de kracht van de Heilige Geest. En dat zien we in het Oude en in het Nieuwe Testament. Dus vanaf het begin zien we dat meestal bepaald door cultuur zijn er mannen die Gods woord preken, die dienaren van God zijn en die geleid worden door de Heilige Geest. En soms zijn er vrouwen in het Oude en ook in het Nieuwe Testament. Natuurlijk hebben vrouwen niet de gelijke mogelijkheden in de maatschappij, maar dat is bepaald door cultuur en door de maatschappij. Dat is vandaag een beetje anders. In Nederland of in België ook, ja, of in de meeste van Europese landen, kunnen vrouwen in de maatschappij dezelfde dingen doen, meestal, dan als de mannen. Maar dat is niet zo in de eerste eeuw. En dat is ook niet zo meestal in de culturen van het Oude Testament. Dus natuurlijk hebben we in het Oude en in het Nieuwe Testament, hebben we natuurlijk meer mannen die de dienst van God doen door de Heilige Geest. En we hebben minder vrouwen. Vrouwen hebben ook niet dezelfde mogelijkheden om in educatie te volgen. En dus
natuurlijk heb je om in de kerk te leren, heb je nodig een bepaalde educatie te hebben. Om te leren moet je eerst iets leren en dan aan andere mensen kunnen leren. En dus, we hebben natuurlijk een verschil. Maar als het mogelijk is en als een vrouw wel kan leren en de goede leer kan verder geven in de kerk, dan zien we dat in de eerste eeuw is het zo. Dus wat in de maatschappij niet mogelijk is mogelijk in de kerk. Slaven hebben een andere functie in de maatschappij in de eerste eeuw dan mensen die niet slaven zijn. Maar in de kerk hebben we wel mensen die slaven zijn en toch voorganger van een kerk kunnen worden. Ze mogen leren als ze kunnen leren. Als ze een educatie hebben, als ze de Bijbelse teksten begrijpen en als ze een goede leer hebben, dan mogen ze natuurlijk ook leren in de kerk. Wat in de maatschappij niet kan in de kerk. In de maatschappij mogen ze de kinderen als ze slaven zijn, van Griekenland en Rome bijvoorbeeld, mogen ze iets aan de kinderen leren. Maar ze kunnen geen functie van autoriteit hebben in de maatschappij. Maar in de kerk wel. En dat is zo voor slaven en dat is zo voor vrouwen. En dus Galaten 3:28 maakt het duidelijk dat voor God zijn alle mensen gelijk, niet met de gelijke functies of met de gelijke gaven, maar ze zijn gelijk voor God. En dus kunnen iedereen van God door de kracht van de Heilige Geest kunnen gebruikt worden op een manier die niet mogelijk is in de maatschappij. En dus dat is zeer belangrijk om te begrijpen, omdat in de kerk hebben we nog vaak een overleg die bepaald is meer door de maatschappij dan door de Bijbelse teksten en door wat de Heilige Geest in de eerste eeuw met de mensen doet. En dus het is belangrijk om geleid te zijn door wat de Heilige Geest doet vanaf het begin. Mensen die bereid zijn om God te dienen, om gevuld te worden met de Heilige Geest, kunnen Gods doelstellingen bereiken. Maar ze moeten dat doen samen. Met een hoofddoelstelling. En dat is vrede. Vrede door de Heilige Geest. Dus het gaat niet erover om te vechten over macht, over posities, over functies. Het gaat gewoon erover om te begrijpen, wat is mijn beroeping van God? Wat wil God in mij en door mij doen, zodat zijn vrede kan opgebouwd worden? Vrede in mijn relatie met God, vrede in mijn gezin, vrede in de kerk. En wat kan ik doen door de kracht van de Heilige Geest om deel te zijn in de doelstellingen die God wil bereiken. In mij en door mij. Dus het gaat niet erover om zich belangrijk te voelen of belangrijker dan andere mensen. Het gaat gewoon erover om te zeggen, oké, ik heb een relatie van vrede met God en ik wil ook dat andere mensen een relatie van vrede met God kunnen hebben. En ik wil een instrument zijn. Ik wil dienaar zijn. Ik wil vrij zijn om God te dienen met deze doelstelling. Man of vrouw. En daarover gaat het eigenlijk in het boek. Dus het gaat niet over feminisme. Het gaat niet over, we zijn minder waarde, dus we moeten nu meer waarde krijgen. Daarover gaat het niet. Het gaat over
dienen, samen dienen, door de kracht van de Heilige Geest. De gave die God aan man en vrouw geeft, te begrijpen en met deze gave God te dienen om zijn doelstellingen te bereiken. En de doelstelling is vrede, onze vrederelatie met God. En gebaseerd op onze vrederelatie met God, aan andere mensen deze vrede door de kracht van de Heilige Geest te brengen. En dus eigenlijk gaat het over vrede door de Heilige Geest in deze boek. En het gaat erover om te tonen dat in het Oude en in het Nieuwe Testament de Heilige Geest altijd alle mensen, man en vrouw, gebruikt als ze bereid zijn om instrument en om gebruikt te worden door de kracht van de Heilige Geest. En in harmonie met andere mensen, met andere dienaren van God, samen te werken, zodat God kan zichtbaar worden door verandering, door de kracht van de Heilige Geest. En er zijn geen bepalingen. Dus de bepalingen van de maatschappij kunnen we begrijpen en we kunnen binnen in context van wat de maatschappij als bepalingen ziet werken. En dat gebeurt altijd. Maar als we kijken naar voorbeelden waar Jezus ook zelf als Jood komt en als Jood leeft, dus binnen in context van maatschappijlijke bepalingen, cultureel of taal, of wat je doet, wat je mag doen, wat je niet mag doen. Jezus leeft binnen in context van cultuur, van wat mag, wat niet mag, en respecteert deze bepalingen. Maar gaat ook verder. Als Jezus in Johannes 4 met de vrouw praat, de Samaritaanse vrouw, daar doet hij twee dingen die normaal gezien niet mogen. Hij praat als Jood met een vrouw die niet Jood is. Vanaf de maatschappij, de Joodse maatschappij, mag het helemaal niet. Maar Jezus doet het toch. Omdat we komen aan een punt waar God een bepaalde doelstelling heeft. Om de mensen in Samaria te bereiken met een boodschap van vrede. En van herstel van een relatie van vrede tussen God en de mensen die niet Joden zijn. Maar God wil een God van alle mensen zijn. En dus, we hebben een vrouw die Jezus ontmoet. Normaal gezien mag hij niet met deze vrouw praten, omdat ze geen Joodse vrouw is. En tweedens, omdat ze een vrouw is. En in het openbaar mag Jezus niet met een vrouw gewoon zo praten. Hij doet het toch. Omdat we hebben op de ene kant hebben we Jezus die maatschappij respecteert om vruchtbaar te zijn en om effectief te zijn in de Joodse maatschappij. Maar dan hebben we ook bepaalde momenten waar we een bepaalde doelstelling van God hebben. En deze doelstelling gaat verder dan de maatschappij. Gaat naar buiten de grenzen van de maatschappij. En dat zien we met de Samaritaanse vrouw. En dus de Samaritaanse vrouw was de eerste apostel van de Samaritaanse mensen. En ze bekeren zich tot Jezus door deze vrouw. En dus is het heel belangrijk om te zien, Jezus gebruikt mannen en vrouwen die bereid zijn om God te dienen door de kracht van de Heilige Geest. En dat gebeurt normaal gezien binnen een maatschappij
binnen een bepaalde cultuur, maar met alle mogelijkheden die we binnen een bepaalde maatschappij of bepaalde cultuur hebben. En soms gaat het op de andere kant van de grenzen van de maatschappij en van de cultuur. En dus dat kunnen we duidelijk zien. En dus het boek is gefocust op enkele Bijbelse teksten in het Oude en Nieuwe Testament, die gediscuteerd zijn in de kerk. En dus om te tonen dat deze teksten, die vaak worden gebruikt om te zeggen dat de vrouw bepaalde dingen bijbels gezien niet mag doen in de kerk, eigenlijk niet juist worden gebruikt, omdat ze niet op de juiste manier worden begrepen, zoals de Bijbelse auteurs zijn bedoeld. En dat kan je tonen door de Hebreeuwse en Griekse teksten. Dat kan je tonen door de context in die deze teksten worden geschreven. Omdat deze teksten zijn natuurlijk geschreven in een bepaalde context om problemen vanaf deze bepaalde context op te lossen. En dat is zo voor het Oude en voor het Nieuwe Testament. En dus we kunnen zien dat eigenlijk er bestaat geen Bijbelse tekst waar de tekst zelf een universeel principe voorstelt, waar een vrouw op een bepaalde manier nooit van God zo kan gebruikt worden zoals een man. Dat bestaat niet in het Oude en in het Nieuwe Testament. Dus alle gaven zijn vrij door de Heilige Geest. En de Heilige Geest kan door mannen en door vrouwen op dezelfde manier werken. Een vrouw kan een functie innemen in de kerk, binnen het volk van God, om voorganger te zijn, om te leren, om alles te doen wat mannen kunnen ook doen. Belangrijk is altijd de motivatie. Motivatie voor alles wat we doen, als man of vrouw, is liefde. En doelstelling moet de doelstelling van de Heilige Geest zijn. En dat is altijd opbouw van de kerk in eenheid om relaties van vrede te scheppen. Tussen God en de mensen en tussen de mensen. Van alle culturen. Maakt niets uit. Cultuur, context, taal, sociale status. Maakt helemaal niets uit voor God. De Heilige Geest kan iedereen gebruiken. En zo kan hij natuurlijk ook mannen en vrouwen op dezelfde manier gebruiken. En dat is zichtbaar in de teksten van het Oude en van het Nieuwe Testament. Ja,